De laatste tellen van de wedstrijd. De misser van Matt Boucher. En dan is het Mark Sanchez die dit al weet. Ares verslaat Grange op de slotdij. They're a great team. They weren't number one all season. They didn't win the cup for nothing. We knew they were going to make their runs. It was about sustaining them and making ours right back. So we kept our composure. We played well together as a team and came out with an impressive victory for ourselves and the fans of Leeuwarden. En Ares is de wedstrijd goed uiteenzet in het eerste kwart. Een soort flaters aan de kant van Grange. Maar Ares zette daar goede scores voor oer. Lik als deze van Manny Adako, de traaiepunter. En de maximale voorsprong van 26-14. De grote vraag is voor zelfs hoe lang houdt die voorsprong staan. Want Grange is net de eerste de beste. Agressief spul van Henry Bekkering. Betekent dat de marge verombracht wordt naar nog 5 puntjes verschil. En dan maakt het barren in die tweede helft. Het tweede kwart is het nog altijd de lichte voorsprong. En de prachtige dunk hier van Todd Brown. Hij weer opdreef. Die het verschil dan toch weer op 6 brengt. Todd Brown, ja, bij Grange kan het haast net leeuwen. Voor hun staat dat eerste plak in de competitie ter discussie. Maar ze zorgen dat de laatste seconde minuut worden terug Matt Boucher. 54-50. En Pete Miller, de coach van Ares, weet dat die marge natuurlijk heel liets is. In het vierde kwart. De buzzerbeater daar van Aaron Roye. Die zorgt ervoor dat Grange op 1 punt weer komt. In dat vierde kwart. En Grange is sterk. Scherre met John Turek. En dat is voor het eerst in de wedstrijd de voorsprong van Grange. 58-60. Maar Sanchez die maakt het verschil wel litser. Maar nog altijd die achterstaan. En de laatste 30 seconden ben ingang. Calvin Chitwood en een hele wichtige traaiepunter. Want daarmee is het toch weer in Liekwecht. Maar Grange had balbezit en kan de wedstrijd dus in het slot gooien. Nee, de misser en ook de rebound is net voor Grange. En wat kan Ares doen? In de buzzer. En daar weer hast de matchwinner one, John Williams. Maar het blijft zo'n 60 gelijk en dus krijgen we verlenging. Piet Miller kan de laatste dinkjes teruggaan aan zijn team, maar zocht dat ze wel sterk weer omkwamen in dat vierde kwart. En dat biedt hoop. Maar je speelt hier vanzelfs wel in de regerend landskampioen. En die staat voor 2 puntjes in de slotfase van die verlenging. Maar daar een prachtig blok. En dus de kans voor Ares om toch weer om te komen in de wedstrijd. De klok tikt erop. We zitten in de laatste hele minuut. Er moet een score komen. En die score die komt hier dan van Manny Adako. Het is werkelijk 76-76 en we krijgen dus een tweede verlenging. En in die tweede verlenging had Ares een hele sterke start. Het is Gerard Punch bij de traaiepunter. De eerste beste aanval. Traaiepunten verschil. Maar hier het antwoord van Grange. En Grange had een antwoord. Want het is Matt Harayas die het direct werd de aansluiting verzorgt. Nog 1 verschil. Maar de tweede aanval van Ares. En die is weer een die het om in te listen is. Mark Sanchez. En in de buzzer maakt hij de tweede traaiepunter. 4 goals verschil. En dat betekent een gotje. Dat volhouden worden kan aan de laatste minuut. Dit weer vrije worp. Daar terug komt Ares op 5 punten voorsprong. Maar de traaiepunter van Boucher erheen. En dan krijgen we spektakel in de laatste minuut. Het is nog 12 seconden te gaan. De vrije worpen die binnen voor Gerard Punch. Hij maakt het de eerste, hij maakt het de tweede. En dan is er 4 punten verschil in de laatste 6 seconden. Boucher, nee hè. Het ongelooflijke gebeurt. Grange wordt verslaan voor de tweede keer in 1 seizoen. Terug Ares. En Ares wordt 5e in de competitie. No matter how much big of a club we are, budget-wise or whatever, we got a lot of players who, we're just a family out there. So we stick in, we buy in, and we're young, but we've grown all season together. We've had a lot of downs, and hopefully now it's time for a lot of ups for us.